Vandaag is onze club bij Sportcombinatie Nieuwerkerk, oftewel SKNWK. Voor veel ploegen zit de competitie er bijna op, maar SKNWK heeft een periodetitel en dus wacht de na-competitie. Arnold, voorzitter van SKNWK, Sportcombinatie Nieuwerkerk, hè? Sportcombinatie Nieuwerkerk, ja, met 2 maal een K, klopt. Ja. Combinatie wordt ook vaak met een C geschreven, maar dit stamt al van vroeger waarschijnlijk. Dit stamt uit 1960, want in 1930, als we even terug in de historie gaan, 1930 werd er hier gekorfbald. In 1936 kwam de voetbal, de korfbal. Dat was DSS, door Samenspel Sterk. En de voetbal luisterde naar de naam Sinoto. En dat betekent samenspel is nodig om te overwinnen. Nou, een prachtige naam. In 1954 is de voetbal eigenlijk opnieuw gestart na de watersnoodramp. En in 1960 is besloten tot een fusie tussen DSS, dus de korfbalvereniging, Sinoto, de voetbal, en volleybalvereniging Nieuwerkerk. En op 12 december 1960 is besloten echt om te gaan fuseren. En toen eerst was gekozen voor de fusienaam SV-NWK, Sportvereniging Nieuwerkerk. Maar dat zullen ze toen niet hebben gezegd, maar nu wel denk ik, dat bekt niet. Dus is er van gemaakt SKNWK. En onder die naam staan we tot op de dag vandaag wijd en zijd bekend. Je bent heel goed op de hoogte van de feitjes. Dat betekent denk ik dat je al heel lang bij die club betrokken bent. Ja, ik ben op een 8e jaar lid geworden van SKNWK. Ben ik gaan voetballen in de D-junioren. Lager was het toen nog niet. Ik heb me destijds opgegeven, weet ik nog goed, bij Huip de Valk. Een bekend man bij SKNWK. En dat is inmiddels 45 jaar geleden. En ja, ik ben dus al zo ongeveer 45 jaar lid van deze club. Ja. En voor het eerst nu voorzitter? Nee, ik ben eerder voorzitter geweest. Ik ben in 1992 toegetreden tot bestuur. Was ik eerst secretaris. Daar ben ik 7 jaar geweest. En toen heb ik Kees van der Meer opgevolgd. Die was voorzitter. Ik ben toen 2 jaar voorzitter geweest. En vanwege de drukke combinatie van werk en studie ben ik toen gestopt. En in oktober 2014, dus ruim een half jaar geleden, ben ik weer aangetreden als voorzitter. Wat maakt SKNWK zo'n mooie club voor jou? Bij SKNWK staat de saamhorigheid en het verenigingsleven met stip bovenaan. En dat is wat mij enorm aantrekt binnen deze club, binnen deze vereniging. En daar houden we bijvoorbeeld ook rekening mee als wij op zoek gaan naar een nieuwe trainer. Dat is een trainer die bij SKNWK komt werken, die moet dat clubgevoel hebben. Die moet dat verenigingsleven kennen. Die moet niet meteen aan zo'n wedstrijd weg. Met dat soort trainers klikt het niet. Dus ja, dat zit helemaal doordezemd eigenlijk in die vereniging. Ja, dus daar zijn jullie heel scherp op bij het aanstellen van trainers? Daar zijn wij heel scherp op. En niet alleen bij het aanstellen van trainers, maar we proberen natuurlijk ook die sfeer binnen de vereniging altijd te bewaken en daar van alles aan te doen. We hebben traditioneel al 36e keer dit jaar het Hemelvaartsdagtoernooi. Dan komen alle actieve spelers binnen de lijnen van het eerste, tweede, derde, vierde. We hebben zelfs onze keer de 50 gehad. Maar ook de oudere jeugd doet dan mee en ook nog vroeger waren dat wat mensen van Sinoto. En ja, die zijn allemaal niet meer zo actief. Maar wel mensen die hier hebben gevoetbald en zijn verhuisd. Die komen daar vaak speciaal voor terug om bij dat Hemelvaartdagtoernooi hier nog te zijn. Nou, dat geeft al aan dat die beleving heel erg belangrijk is binnen de SKNWK. Gaat het goed met de club op dit moment? Ik denk van wel. We hebben 4 seniorenteams. We hadden tot vorig seizoen er 3. Er is er 1 bijgekomen met een hele enthousiaste groep jongeren tussen de 20 en de 30. Die doen het ook best leuk. Doen het heel erg goed eigenlijk. We hebben van de F tot en met de C alles zelf. Ook zelfs een C1 meisjesteam. En de A en B junioren hebben we helaas niet zelf al een aantal jaren. Dan werken we samen met de naburige vereniging SV Duiveland. Ja, en ook die samenwerking is dus belangrijk voor jullie? Samenwerking is zeker belangrijk. Dat hebben we ook in het verleden al vaker gedaan. We hebben meer samengewerkt met Ouwekerk, ook met Drijschoor, ook wel met Duiveland. En soms is dat voor 1 of 2 lichtingen nodig om elkaar te steunen. Als je het alleen niet kan, dan moet je elkaar opzoeken. En op die manier kun je dan toch de jeugd aan het voetballen houden. En dat is natuurlijk een heel belangrijk doel van ook in dit geval SKNWK. SKNWK is klaar voor de toekomst? SKNWK is klaar voor de toekomst en dan hopen wij dat de toekomst ook klaar is voor ons. Ik ben Nelle Wandel. Ik ga altijd mee met de club naar uit en thuis, al is het nog zulke slechte weer. En ja, ik vind voetballen gewoon hartstikke leuk. En mijn man heeft een keer kousen gegeven, sokken dan voor het hele team van de A'tjes. Want we speelden toen in de tijd mijn zoon in. Hey, jullie zijn mannen gewend natuurlijk als vaste supporter, maar ik ben nu toevallig een vrouw. En ik ga 40 jaar mee met de sport. Ik zit nu hier zo op de tribune van SKNWK en hier volgt men altijd de wedstrijd.
Tijd voor de truc. De jeugdspeler van vandaag zit daar beneden. Hey Dominique. Ja, hoi. Hoe oud ben jij? Ik ben 14. En je speelt in de? C1. Bij SKWK. Ja. Goed gespeeld deze competitie? Ja, we spelen best wel goed, ja. Oké, laten we naar voren, want dan gaan we aan de truc beginnen. Hè? Ja, is goed. Daar gaan we. Hoppa, bal mee. Nou Dominique, dan ben ik wel benieuwd wat je truc is. Ja, dat is eigenlijk het gat schieten, want dat doen we altijd vaak op de training. Oké, op dit ding. Ja, op dit ding, ja. En dan kun je goed. Ja, dat kan ik best wel goed. Allebei op elk gat 1 keer mikken. Ja, is goed. Nou, dat gaan we doen. Succes. Ja, bedankt. We beginnen onderaan. Jij mag beginnen. Ja, is goed. Oh, jammer. Nu ik. Vanaf de lijn ongeveer, hè? Ja. Oeh, 1-0. Mooi. Oefen je hier vaak op? Ja, soms wel. Oké. Ah, ik op het tweede gat. Ah. Zo! Goed man. Doe je dat vaker? Ja, dat leer ik hier. Dat leer jij hier. Nou, kijk eens Ja. aan. Ik kan nog winnen, hè? Ja, Als ik kan deze nog erin winnen. gaat. Ah. Jammer. Nou, gefeliciteerd Dominique. Goed Ja, gedaan. bedankt. Hey Martijn, goedemiddag. Hoi, Jan-Jaap. Je bent het Hallo. jongste icoon tot nu toe, maar ook degene met de grootste verzamelwoede volgens mij. Hè? Want wat is dit allemaal? Dit is mijn verzameling krantenknipsels en ja, alle statistieken van SKWK 1 uit de tijd dat ik er zelf in gevoetbald heb en dus nog steeds in voetbal. Maar nou ben je nog niet zo oud. En dit is 1 per seizoen. Hoeveel seizoenen zijn dit dan? Dit zijn, als het goed is, 25 mappen, want dit is dit jaar mijn 25e seizoen dat ik nog tegen een bal mag trappen, soms bij het eerste van SKWK. En hoe laat op welke leeftijd ben je begonnen dan in het eerste? Ik ben met mijn 16e, dat ik nog in de B-junior speelde, mocht ik al af en toe meedoen met de grote mannen. En wat is dan de eerste map? Weet je dat ook? Kan je die zo vinden of moeten we wel echt gaan zoeken? Nee, eerste weet ik niet zo. Nee, eigenlijk niet. Dat durf ik Nee. niet te zeggen. Oké, maar weet je wel één die bijzonder voor je is? Ja, dat weet ik zeker. Dat is deze. Dat Ja? is het jaar dat we gepromoveerd zijn naar de tweede klas. Toen in het seizoen 96, 97 was net de herindeling van de KVB. Dus toen waren de klasses onder de KVB afgeschaft, de afdelingklassen. Ja. Dus toen waren we sowieso we zaten vierde klas, zijn we derde klas geworden. En toen zijn we dat jaar gelijk gepromoveerd naar de tweede klas, Ja. kampioen Daar geworden. heb je goede herinneringen aan Daar heb ik het... heel goede herinneringen aan. En hoe ziet zo'n map er dan uit? Wat hou je allemaal bij? Nou, ik schrijf gewoon zelf alle gegevens op. Dus de datum, of het een competitie-vriendschappelijk of een bekerwedstrijd is. Oké, en achterin staan daar nog speciale dingen? Nou ja, je komt natuurlijk hoe verder achterin naderen we het kampioenschap. Dat bedoel ik. Dat klopt. En nou, daar werd dus, zoals ook gewoon eerste wedstrijd weer benoemd. Was thuis tegen Zaamslag. Dat is de Ja, kampioenswedstrijd. 5-1 gewonnen. Helaas trouwens na 10 minuten zelf, ik had alles gevoetbald, na 10 minuten uitgevallen met een knieblessure. Oké. Maar goed, wel kampioen. En ja, daar werden dus de krantenknipsels uitgeknipt en ingeplakt. En hier is die, hè? Dat is hem, ja. SKWK eindelijk beloond. We hadden natuurlijk wat na-competities achter elkaar gespeeld en dat liep niet allemaal zoals het moest zijn. En toen hebben we besloten om de periodetitel niet te gebruiken, maar gewoon rechtstreeks te promoveren. En dat is gelukt toen. Dat is gelukt. En toen dan kreeg je dus het diploma, wat eigenlijk misschien wel in de kantine hoort te hangen. Maar ze zei, neem jij maar mee, want dan weten we in ieder geval zeker dat Dat goed bewaard dat wordt. het goed bewaard wordt. Ja, ja. En dan werd het nog gekker, want dan werden er ook nog grafiekjes gemaakt van ja, de wedstrijden, doelpuntenmakers en andere seizoenen. Om te kijken hoe de progressie was. Nou, je ziet het, de Oranje is het jaar dat we kampioen zijn En dat geworden. heb je allemaal zelf uitgetekend? Zo. Ja. Dat was dus een bijzonder seizoen, maar ik kan me ook nog een seizoen herinneren dat jullie alles wonnen. Heb je er ook een map van? Ja, tuurlijk. Welke is dat? Dat is, even kijken, dat is deze. Nou, eens kijken of dat klopt, dan ben ik wel benieuwd. Ja, dat klopt. Ja, dat is hem? Oké. 2007, 2008. Toen waren we het jaar daarvoor, hadden we niet het seizoen daarvoor, maar daarvoor hadden we na competitiefinale verloren tegen Zwaluwen met 1-0. Anders hadden we geprobeerd naar de tweede klas. En toen dat jaar erop degradeerden we dus naar de vierde klas. En dan word je dus eigenlijk bij je stand verplicht om te promoveren. En toen kwamen er ook
weer wat spelers bij. En toen kwam onder andere ook Wilco de Valk terug naar zijn uitstapje bij Kloeting en Hoek. Kloeting en Hoek, ja. Voor ons natuurlijk wel een redelijke... Die kan je gebruiken in de vierde klasse? Die kan je gebruiken in de vierde klasse, ja. Ja. Maar nog meer jongens hoor, wat dat betreft. En toen hadden we dus na 26 wedstrijden. Moet ik even kijken waar ik precies moet zijn. Hadden jullie... dit is al heel bijzonder. SKWK op weg naar 1000 minuten zonder tegendoelpunt. Ja, ik weet nog dat we de laatste wedstrijd speelden tegen Halsteren. Die wonnen we met 2-5. En dat keeper Leon Kwik erg boos was omdat we die 2 tegendoelpunten hadden. Want die had natuurlijk zoiets van, ik wil dat record ook wel dat hebben. Dat is voor mij belangrijk, ja. Maar wij zijn dus wel, die 26e wedstrijd hebben we dus ook gewonnen. En ja. Daar staat hij. SKWK sluit seizoen af zonder een enkel punt te morsen. En we hadden dus 116 doelpunten voor na 26 duels en 10 tegen. En wanneer kregen jullie door van dat seizoen van we kunnen wel eens alles gaan winnen zonder een punt te verliezen? Ja, dat is lastig. Of leefde dat al heel het seizoen bij jullie? Ja, nou ja, je wil natuurlijk wel kampioen worden en daar ging je ook voor. Alleen op den duur dan krijg je overal statistieken te zien dat je ongeslagen blijft. En niet alleen ongeslagen, maar ook alles nog wint. En ja, op den duur als je natuurlijk, we hadden na 20 wedstrijden het kampioenschap al binnen. En toen hebben we dus echt nog wel die 6 wedstrijden zoiets gehad van ja, dit moet hem gewoon worden. Clubicoon op 40-jarige leeftijd. Ja, ik denk dat jij er nog heel wat jaren aan vast gaat plakken. Hè? Ik hoop het wel, ja. Het is SKWK is mijn ziel en zaligheid. Carlo, jullie trainer Jack Wijnands is op cursus vanavond. Dus ik kan jou alles vragen over het eerste van SKWK. Klopt. Ja, de na-competitie zit eraan te komen voor jullie, hè? Ja, nog een week of 5. We zijn in volle voorbereiding ervoor. De competitie ligt een beetje achter ons. De eerste plek is eigenlijk uit zicht. Dus alles op de promotie via de na-competitie. Ja, en willen jullie graag promoveren? Ja, uiteindelijk na een jaar of 4 mag het wel een keer. Natuurlijk al denk een jaar of 3 bovenin meegedraaid, nu het 4e jaar. 3 keer na-competitie ook gespeeld, niet kunnen halen. Dus het ligt eigenlijk wel een keer wat een keer moet gaan gebeuren nu. En jouw rol is minder groot geweest dan je had gehoopt, hè? Ja, uiteindelijk wel. Ik ben vlak voor de winterstop aan mijn knie geblesseerd geraakt. Meniscusblessure. Ja, daar heb ik nog steeds een beetje de naweeën van. En helaas waarschijnlijk ook einde seizoen daardoor. Geen na-competitie? Geen na-competitie. Balen. Heel balen, ja. Wat voor groep jongens is dit? Ja, een hele leuke jonge groep is het. Met een paar oudere spelers tussen. Wilco de Valk, die aan zijn laatste seizoen bezig is ook. Dus ja, die is al heel erg bepalend in deze groep. En waarschijnlijk ook nog in de laatste wedstrijden die we gaan spelen daarvoor. En zo'n grote voetballer in Zeeland toch, bij Kloeting en Hoek gespeeld. Ja, die gun je dan ook om afscheid te nemen met een promotie? Dat was eigenlijk in eerste instantie de bedoeling om afscheid te geven met een kampioenschap. Maar dat zit er niet meer in. Dus we gaan het wel proberen om het via de na-competitie te doen. Soms is de blijdschap na een na-competitie nog groter, hè? Dan ja, ik weet nog heel goed van 2 jaar geleden dat Wemeldingen het hier op de laatste dag pakte. Van ons weg. Dus en die blijdschap die ik daar zag, die zouden we zelf ook al een keer willen hebben hier zo. Ja. Wat voor groep zijn jullie op voetballend gebied? Zijn jullie harde werkers of willen jullie het voetballend oplossen? Ja, we willen het vaak voetballend oplossen. We hebben het ook vaak heel moeilijk tegen knokploegen, zeg maar. Die alle de beuk erin gooien en iets minder voetballend zijn. En dan we tegen technische ploegen waar we zelf iets meer aan voetballen toekomen. Daar liggen meer onze kansen altijd tegen. Ja. Hoe lang speel je al in het eerste? Vanaf 2009. Dus een jaartje of 6. En nog niet beu? Nee, ik ben het helemaal nog niet beu eigenlijk. Nee, want dit is ook, heb ik vandaag wel gemerkt, een gezellige club, hè? Ja, het is zeker een gezellige club. Hier is vooral na de afloop van de trainingen en de derde helft is hier heel erg belangrijk bij. Dat hoort er ook gewoon bij. Ja, daar speel je ook voor in de 4e klasse. Daar speel je ook voor in de 4e klasse. Daar speel je ook überhaupt amateurvoetbal voor. Ja, jij zegt al, we willen graag promoveren. Zijn jullie er ook op voetballend gebied wel klaar voor, denk jij? Ja, ik denk het wel, ja. Het zou wel lekker wezen als er iets bij zou komen aan spelers. Omdat de groep iets ruimer wordt. Omdat de jeugd wat eronder zit nog iets te jong is om door te stromen in één keer. Maar het zou wel lekker wezen voor jezelf om een keer wat hoger op te gaan. En kijken hoe we dat daar aan kunnen. Ja, want ik sprak eerder dit programma Martijn Helen. Die zegt, nu ga ik echt stoppen. Maar misschien heb je volgend jaar dat toch nog wel nodig. Ja, dat is niet te hopen eigenlijk. Die zelf wel weer fit, hopelijk? Ik hoop het wel, ja. Ik ga er wel voor in ieder geval. Oké, veel succes bij herstellen. Ja, dankjewel. Dankjewel. Ik ben Banus Nelen, vrijwilliger van SKWK. En wij doen alle werkzaamheden die voorkomen, die nodig zijn. Repareren alles, lijnen kalken en zeker reclameborden schoonmaken. Want dat zijn de mensen die voor het geld zorgen voor de vereniging. Alles moet spik en span wezen hier op het sportpark. Dat moet net zo goed wezen als thuis, moet prima in orde wezen. En we proberen het zo goed mogelijk te onderhouden. Het
programma zit er weer bijna op. Tijd voor de penalties, Mike. Ja, jullie gaan richting na-competitie. Daar kan klopt. penalties tegenhouden ook nog wel eens belangrijk in worden. Ja, zeker weten. Dus oefenen is voor jou ook niet slecht, denk ik. Nee, zeker Ben je een niet. penalty-killer of niet? Ja, ik heb dit seizoen wel een paar penalties gepakt, dus ben benieuwd hoe het nu verloopt. Ik ben ook benieuwd. Succes. Oké, dankjewel. Zelfde hoekje. Komt-ie, nummer 3. Je had hem bijna. Nummer 4. Bedankt hè. Ja, penalties. 5 van de 5. Ik hoop dat hij het in de na-competitie beter doet.